Dit keer gaan we beginnen met een schabloon. Maken van een schabloon van dit mes. Daarvoor heb ik wat karton. Wat steviger als A4 papier. Ik wou het eerst op een A4 te doen. Toch een beetje. Het mes eruit halen. Ik wou eigenlijk dit slechte kwaliteit scheden als schabloon gebruiken. Dus ik ga hem straks opensnijden. Maar dat komt straks. Ik ga eerst een stuk karton uitknippen van het blad. Dan maar voorzorg het mes weer in de schede. Zo. Dit kan weg. Hij heeft geen functie meer. Nou, een beetje bijknippen nog. Het laatste randje. Toch nog weer een potloodje nodig. Sorry jongens. Nu gaan we de hele omtrek doen. Nou, dan beginnen we met het mes zelf. Dit hebben we. Dan gaan we de omtrek maken. Want je kunt op twee manieren een schede maken. De ene manier is dat je vouwt en dat daar het mes in gaat. Dus dat je het vouwt en dat het mes dan daarin gaat. De andere manier is dat je het gaat stapelen. En die laatste manier die wou ik nou proberen. Het stapel-effect. En dat komt omdat er een behoorlijk verschil zit in het blad met het mes. Die moeten we overbruggen. En om dat te overbruggen doe ik een extra leren vlakje in de schede. En dan moet ik maar even kijken of dat een 2 mm of een 3 mm wordt. En of het met één extra een vakje kan of dat we twee extra leren stukjes erin moeten doen en dan aftoppen. Nou, gaan we de omtrek doen. Zo. Kwartje gemaakt op papier. Dit is de ene kant.
En dit wordt de plakkant. Want ik zei, we gaan stapelen, dus we gaan hem niet omgooien. We gaan echt lijmen, dat het een geheel wordt. Die overbrugging is eigenlijk alleen maar bedoeld voor de firesteel. Dat we daar een firesteel in kunnen doen. Dan zou dat zo eruit komen te zien. De bovenkant moet natuurlijk passen. Passend worden. Hebben. Nou, het is nog maar een ruige opzet. Moet nog allemaal passend gemaakt worden. Zo. Hier komt dan de loop voor de firesteel. Prima. Laat maar even een beetje improviseren. En toch iets verder. Zo. Ik weet niet of dit wel zo geslaagd is. Even laten zien hoe ik het met papier gedaan heb. Dus dat we deze ook nog gaan plakken. Dus even overnieuw. Take 3. Extra laag, aftoppen aan de onderkant, even kijken of het 2 of 3 mm wordt worden, misschien nog een derde laag, ook hier weer aftoppen, ook weer even kijken, 2 of 3 mm. Dan de randen, de verhogingsranden, waar het mes in moet vallen, zo. Moet allemaal nog op maat gemaakt worden hoor. En als laatste de bovenkant. Waarbij nog een patroon wordt aangebracht. En we met 2 verschillende kleuren die gaan werken. Dat moet hem worden. Nou, hier komt het betere knipwerk.
Dat slaan we maar even over. Nou, je ziet wel, het gaat er aardig ruig aan toe. Finesses komen later wel. Een beetje toch de finesse erin brengen. Nou. Dat is een grote schede geworden. Wat ik zei, de finesses die komen. Ik zal het straks nog bijknippen. Je ziet het wel. Ik zal het één geheel van maken. Dat moet worden. Hier komt de overlap. Dat we hem vast kunnen zetten met een riempje. De dikte is nou even een probleem. Je ziet al wel. Er zit hier behoorlijk veel ruimte tussen. Dat moeten we echt gaan opvullen. Nou, tot slot nog even de details. Het mes. De binnenkant. De buitenkant. De loop voor de firesteel. Tot hier gaat de schede. Dit is alleen de achterkant voor het handvat. De inkeping. Hier komt de gesp om het mes vast te zetten. Dit wordt de achterkant. We gaan stapelen.